Welkom op het Markluiderpad in Veessen. Een schilderachtig klompenpad van 10 kilometer waar historie, natuur en rust samenkomen. De tocht begint bij natuurboerderij Villa Bakhuis, waar je je auto gratis kunt parkeren en direct het buitengebied inwandelt. Wandel langs kronkelende dijkjes, bloemrijke uiterwaarden en eeuwenoude boerderijen. Onderweg valt er veel te ontdekken. In de weilanden kun je weidevogels spotten, zoals de grutto, kieviet en tureluur. In de bosrand fladderen vlinders als het oranje tipje en hoor je het geroffel van de grote bonte specht. Met wat geluk zie je een ree wegschieten of een vos op jacht in de schemering. Ook de flora is bijzonder. In het voorjaar kleuren pinksterbloemen, koekoeksbloemen en fluitenkruid de randen van het pad. In vochtige gebieden groeit gele lis en in de hoger gelegen delen vind je wilde marjolein en veldsalie. Dit pad vertelt het verhaal van het boerenleven langs de IJssel, omlijst door een levendig landschap vol kleur en geluid. Of je nu komt voor de stilte, de natuur of een stap terug in de tijd, het Markluiderpad nodigt je uit om te onthaasten. Trek je wandelschoenen of klompen aan en beleef de rijke natuur van het buitengebied van Veessen. Let's go!